Hallo, hallo, hier is Kingo, terug bij Hearthstone. De Boomsday Project Card Review is er weer met een nieuwe video. En vandaag gaan we verder met 8 gloednieuwe kaarten. En daarvan zijn er 3 nieuwe legendaries. Dus dit is de video waarbij we dus wat nieuwe class legendaries gaan zien. Maar dat is niet eens de meest exciting kaart die ertussen zit vandaag. Dus jongens, laten we maar meteen beginnen met de allereerste kaart. En dat is een common kaart voor Mage. En dat is een 1 mana spel genaamd Shooting Star. De Shooting Star, 1 mana spel voor Mage. En heeft als ability, deal 1 damage to a minion. En de minions next to it. Dus wat dit dus doet, is hetzelfde als wat Cone of Cold doet. Dus Cone of Cold is een 4 mana spel. Dat doet 1 damage tegen 1 minion. En 2 damage ernaast. En die bevriest dan ook nog een keer alle 3 die minions. Dus deze is maar voor 1 mana in plaats van 4 mana. En het enige wat het anders doet is dat het dit keer niet vriest. Dus oké. Dit spel is sowieso een heel stuk beter als Cone of Cold. Want Cone of Cold, dat zag ik bijna nooit play. In Arena was het decent, want dan kan je wel stallen voor wat late game. Maar in Constructed had je Frost Nova hiervoor. Maar deze kaart heeft niks te maken met freezing, dus laten we daar even niet op concentreren. Laten we ons concentreren op die 1 damage die je dus doet bij 3 minions. Dus nou, het eerste wat in me opkomt is, het is redelijk goed tegen aggro. Want het doet 1 damage tegen 3 minions voor 1 mana, is super goedkoop. Het is in principe een meer controllable arcane missile. Zo kan je het een beetje zien. Want meestal als je opponent aggro is en die speelt bijvoorbeeld 2 minions met 1 health. Of die speelt bijvoorbeeld, misschien heeft hij zelfs 3 minions met 1 health al. Dan deed je altijd arcane missiles. En dan moet je hopen dat alle missiles die minions kleerden en dat er geen 1 missile face ging. Want dan overleeft hij weer een minion en dan is aggro weer sterker. Want dan heeft hij een minion over die die damage mee kan doen. Met deze kaart heb je dat probleem niet. Met deze kaart kan je gewoon die 3 minions met 1 health meteen clearen. Dus ja, op zich best wel netjes. Maar waar deze kaart denk ik gaat shinen is met de volgende kaart die is geannounced. Dus laat ik die er ook maar meteen bij halen. En dat is een andere mage kaart genaamd Cosmic Anomaly. Dus dit is een 4 mana mage kaart met spell damage plus 2. En de body is een 4 mana 4-3. Dus oké, deze minion is denk ik een van de eerste minions waarbij spell damage 2 goed gaat werken. Want dit is volgens mij de derde minion met spell damage plus 2. Of sorry, de vierde. Want er is ook een andere elemental is al geannounced. Die voor 2 mana. Die dan voor alleen die turn geeft je eerst volgende spel plus 2 spell damage. Maar deze geeft dat dus passief. Dus dit is heel netjes. Want bijvoorbeeld met die kaart die we dus net zagen. Dan kan je dus 3 damage doen tegen 3 minions voor 1 mana. Dat is super sterk. Dat is gewoon in principe een Hellfire, maar dan beter. Zo kan je het in principe zien. Een betere Hellfire. Dus ja, je hit wat minder minions, maar je hit je eigen minions niet en je hit geen face. Dus al met al kan je dus met Cosmic Anomaly, maak je dus van die 1 mana spel, maak je een 4 mana spel praktisch. Dus ik ben hier een grote fan van en dat is maar één voorbeeld. Er zijn veel meer opties waar je mee kunt doen. Bijvoorbeeld de Unstable, ik ben even vergeten hoe die precies heette. In ieder geval de nieuw aangekondigde spel, waardoor je dus 2 random minions summont en dat hangt af van hoeveel speldamage je hebt. Dus met deze kaart kan dat misschien wel goed werken. Je speelt bijvoorbeeld deze kaart, die blijft wel een turn leven, omdat de stats zijn oké. Want tot nu toe hadden we alleen maar, op speldamage 2 hadden we gezien, een 6 mana 4-4. Dit is 2 mana goedkoper en maar 1 health eraf. Dus dat is super veel beter, zoveel beter dan die kaart. En ja, daarom is dit sowieso by far de beste speldamage 2 main in het spel. En ja, ik denk dat je met deze kaart kan je nog redelijk wat combo'en. Ik bedoel, je kan hiermee in principe een Fireball doen en een Frostbolt. Wat dan in totaal voor 13 damage zorgt. Dus dat is niet verkeerd. En dat kan je allemaal op één turn doen, want dit is maar 4 mana. Dus ik denk dat er wel wat hoop is voor deze kaart. Ik denk niet dat het super amazing is. Sowieso voor het beetje speldamage wil je nog steeds liever Telnos hebben, want dat is maar 2 mana. En dan kan je ook nog de card draw uit. En dat is nog steeds de prime speldamage minion. Maar deze kaart is sowieso super sterk. En de kaart van daarnet, de Shooting Star. Die zijn denk ik allebei kaarten die redelijk goed zijn. Maar of ze echt in een sterk deck thuis horen, dat moeten we nog afwachten. De volgende kaart die is genoemd is een nieuwe Paladin kaart. Het is een 5 mana Paladin spel genaamd Shrink Ray. De Shrink Ray heeft als ability, set the attack and health of all minions to 1. Dus dit is in principe, je kan het zien als equality. Dat zorgt dat alle minions krijgen dus maar 1 health. Dus set all the health to 1. En
Je hebt ook nog een andere kaart. Ik ben even die naam vergeten. Maar dat zorgt ervoor dat al je... dat was een Legendary Minion. Dat alle attack op 1 werd gezet. Dus volgens mij was dat een of andere... of zoals Priest of zoals Paladin. In ieder geval, jullie zien het in beeld. Die kaart dus. En dit is een soort van combinatie daarvan. Want het zorgt voor beide. Nou, deze kaart is denk ik... het is beter dan Equality sowieso. Omdat je dus, zelfs als jij geen minions hebt... en je opponent heeft gewoon een heel sterk bord. Dan kan je gewoon dat bord een heel stuk minder sterk maken. Gewoon een heel stuk zwakker. En ja, het is gewoon beter op dat opzicht. Want normaal, Equality kon je eigenlijk alleen maar doen als je er ook iets anders bij hebt. Dus bijvoorbeeld met Pyromancer. Want als je dat doet, dan krijg je dus een combo waardoor dus alle mains meteen clear. Dat is op zich iets beter dan deze kaart. Dus dat is 4 mana voor een effect dat beter is dan deze kaart met 5 mana. Maar dat waren 2 kaarten. En dat is best belangrijk, dat het 2 kaarten waren. En dit is maar 1 kaart. Dus al met al denk ik dat deze kaart, als je het wil vergelijken met Equality en Consecration, of Equality en hoe heet het, en de World Pyromancer of iets dergelijks, zo'n combo, is deze kaart doet op zichzelf bijna dat. Bijna. Je hebt dan een klein beetje nodig. Bijvoorbeeld, je hebt eigenlijk maar 1 grote tand mee nodig of zo, of eigenlijk een gemiddelde tand mee. En je kan het gaan clearen met deze kaart in principe. Dus je speelt eerst deze kaart, daarna speel je een tand mee. Zelfs zoiets als Stonehill Defender is goed genoeg. Want dan kan je dus 4 van die minions kan je dus killen van je enemy. En het maakt niet uit wat ze zijn. Ook al waren het 4 Deathwings, er zijn nu 4 1-1 Deathwings. Dus die stellen niks meer voor. Dus ik weet niet, deze kaart lijkt me best wel interessant. Ik kan er misschien wel wat mee zien. Maar het past wel in een deck waarbij mensen veel grote minions krijgen. En in een deck waarbij je als paladin zelf heel weinig minions maar krijgt. Dus dat is zeg maar een beetje wat raar. Of misschien zelfs... juist omgekeerd in Dude Paladin. Dus als je heel veel Silvan Recruits summon, dan is het misschien ook een goede kaart erin. Dus het kan, het zit in de uiterste punten, zeg maar. Dus het is maar even te zien waar deze past. Maar het is een soort van, het hangt af van de meta of je deze kaart wil gebruiken of niet. Maar ik denk dat het in de juiste meta sowieso heel sterk is. En als het niet de juiste meta is, dan verwacht ik niet veel play van deze kaart. De volgende kaart is een nieuwe mech, een nieuwe neutral mech, 6 mana, genaamd Missile Launcher. Het is een 6 mana 4-4. En dat is een beetje het probleem in Hearthstone. Je ziet heel veel 6 mana 4-4 minions in het verleden. En die zijn bijna allemaal heel slecht. En daarmee bedoel ik bijvoorbeeld, je hebt Murabi had je voor bijvoorbeeld Shaman, dat was een Legendary. Om maar even nog een voorbeeld te noemen. Dus meestal, ik weet niet, het staat gewoon berucht omdat een 6 mana 4-4 niet echt goed is in Hearthstone. Maar dit is een interessante kaart, want het is een mech. En het heeft weer Magnetic, dus het is weer een buff kaart, soort van. En heeft als ability, at the end of your turn, deal 1 damage to all other characters. Dus het heeft de effect van een Dread Infernal, van Warlock. Maar die heeft hij dan op een mech staan, met een iets kleinere body. En dan heeft hij ook nog eens Magnetic. Dus oké, hoe sterk is deze kaart nou? Nou, als je gewoon op zichzelf deze main speelt, een 6 mana 4-4 met hetzelfde effect als Dread Infernal, is het gewoon een Dread Infernal die dus hetzelfde kost, maar dan gewoon een 2-2 minder stats heeft. En dat is best slecht, want Dread Infernal was niet amazing. En deze kaart is dus unplayable als je puur naar dat kijkt. Maar het is dus een Magnetic Mech. Dus je kan dit gaan buffen op andere mechs, waardoor die dus groter is, waardoor je dus dit effect langer kan houden. En misschien is dit dus wel een goede kaart voor Mech Warrior. Misschien dat Mech Warrior hier wat mee kan doen, want die doet iets met self-damaging stuff. Dus misschien dat je dan daarmee iets kunt doen. En vooral ook omdat je dus de 7 mana Mech nog hebt in Warrior, waardoor je dus kan zorgen dat deze moeilijk te remove is. I don't know, dit is misschien wel goed. En je kan ook een enorm sick combo doen met in een Hunter. Want Hunter die heeft Poisonous Arrow of Poisonous nog iets. In ieder geval, daarmee kan je deze mee een Poisonous geven. En dan werkt het zo dat dit effect, als het activeert, dan killt het elke main op het veld. Want het heeft poisonous en doet 1 damage tegen alles. Dus dan killt hij elke main die er maar is. Dus dat is misschien wel een interessante combo. Ik denk niet dat dat een sterke combo zou zijn. Want als een 8 mana combo voor een board clear, dan kan je net zo goed eigenlijk, Twisting Nether gebruiken bijvoorbeeld van Warlock. Dat is iets betrouwbaarder. Maar het is wel cool. En het is een beetje flexibel met de Magnetic. Interessante optie. Kan ik even noemen. Misschien, ik denk echt, als het ergens een plekje vindt, is het in Warlock. In Warrior. Maar ik denk dat het daar een zwakke optie is. En al met al denk ik gewoon dat deze kaart niet voldoende is. Dan komen we nu aan wat meer interessante kaarten, jongens. Dit is de Epic Spel die is genoemd. Er is 1 Epic Spel genoemd. En dit is van, denk ik wel, de meest interessante kaart die er tussen zit. Ondanks dat er 3 Legendary Minions tussen zitten. Maar laten we hier maar even over beginnen. Het is een 4 mana spel voor Rogue. Het is een epic.
En het is Academic Espionage. Dus dat is het spel. And the ability, shuffle 10 cards from your opponent's class into your deck. And they cost 1. Dat is so insane dit. Waar kan je dit deck dus goed gebruiken? Of deze kaart goed gebruiken? Nou, er zijn 2 decks waar je dus hier heel goed mee kan gebruiken. En misschien dat er zelfs een combinatie komt tussen die 2 decks. De eerste deck is natuurlijk, we komen er weer op terug, Mira's Unstable Element deck. Dus met de Lab Recruiter, want de vorige keer zei ik Lab Assassin, dat was fout. Maar Lab Recruiter dus. En met ja, nog van allerlei andere kaarten die dus nu mee synergize die hebben gevonden. De Pogo Hopper bijvoorbeeld. Deze kaart past ook precies in dat straatje thuis. Want eerst speel je bijvoorbeeld Mirror's Unstable Element en dan doe je de Academic Espionage. En dan krijg je vanaf die turn, dan heb je dus nog steeds 10 kaarten in je deck zitten. Ondanks heb je net je hele je deck hebt gedrawd. En elke kaart kost maar 1 mana. Oké, het zijn dus random kaarten. Dat is het enige nadeel, want random kaarten kunnen soms heel goed zijn. Maar vaak ook heel slecht. Er zitten een paar hele slechte kaarten tussen. Bijvoorbeeld gewoon een Secret van Paladin bijvoorbeeld. Ja, die kost al 1 mana. Dus als je die dan draw, dan ben je niet zo blij mee. En er zijn zelfs kaarten die 0 mana kosten. Zoals bijvoorbeeld Innervate. Als je een 1 mana Innervate hebt, ja, dat is useless. Maar ja, in ieder geval. Deze kaart lijkt me super interessant voor enorm veel value in je deck te steken. En er is gewoon nu een mogelijkheid om gewoon een infinite deck te maken. Super makkelijk voor... Er is dus gewoon een combinatie voor Rook om een deck te maken dat als je zou willen infinite resources heeft. Je kan alles maar doen wat je wil. Je hebt elke kaart van de wereld in principe. Het is echt belachelijk. Maar je kan zeg maar gewoon lab recruiters op elkaar doen zodat je oneindig lab recruiters krijgt en pokerhoppers oneindig. En misschien kan je het met andere kaarten doen waardoor je dus steeds meer in je deck blijft krijgen en je blijft maar kaarten krijgen en dat het nooit ophoudt. Dat kan, maar de vraag met dit soort deck is van oké, vanaf welk punt is het te veel? Zeg maar, op welk punt moet je stoppen om de meeste winkans te krijgen? Dus dit deck, dit hele Mirror's Unstable Element deck, gaat denk ik een redelijk moeilijk te masteren deck zijn. Maar wel eentje die super ziek is en waar je echt gewoon super wilde uitkomsten kan creëren. Dus ik ben hier super hyped voor, maar dat is niet het enige deck waarbij deze kaart dus thuis hoort. Want het zijn dus 10 cards from your opponent's class. Hallo Tess Greymane. Ja, we kunnen Tess Greymane hiermee spelen. En die speelt dus al die kaarten dus weer terug. En op die manier heb je dus ook weer een super reliable activator in principe voor Tess Greymane. En het is zelfs zo goed dat je in principe Mirror's Unstable Element deck kan spelen. Plus 2 van deze kaarten en Tess Greymane. En dat is genoeg. Dat is genoeg om Tess Greymane in je deck te stoppen. Want dan heb je 20 kaarten in totaal die je kan drawen. En stel nou je krijgt maar 5 kaarten daarvan. Dan is Tess misschien al goed genoeg. Het ligt aan wat die kaarten zijn natuurlijk. Maar 5 van de 20 kaarten. Dat is super makkelijk te doen. Vooral als je super snel door je deck gaat. Waar dit deck dus voor gebouwd is. Dus al met al super sterke kaart. Super goede inclusie. En dus die 2 decks. En misschien wordt het wel 1 hybrid deck-achtig ding. Dus ik ben hier heel hyped voor. Ik kan niet wachten om dit Rogue deck te spelen. Elke kaart die wordt gereveeld voor Rogue. Dat geeft me meer hoop omdat het een goed deck is. Ik kan hier niet op wachten. Dan komen we nu aan bij de 3 legendary mains die zijn geannounced deze keer. En de allereerste is de Paladin Legendary. Dus de Paladin Legendary is genoemd. En het is best bijzonder. Want de art van deze kaart, dat doet je denken dat dit een super grote minion is. Nou, dat is dus helemaal niet het geval. Want deze minion, de Crystal Smith Kangor, is een 2 mana 1-2 minion. Dat is super klein. Dat is een van de kleinste class legendaries die we ooit hebben gezien, volgens mij. Op Camellios na, als ik het even goed heb. En er zijn er misschien nog een paar andere. Maar dit is echt een super kleine class legendary. Dus oké, 2 mana 1-2. Heeft als ability Divine Shield en Lifesteal. Oké, het is dus een soort van... hoe heet die nou? Wilfred... nee, niet Wilfred, voor Fizzlebang. Het is iets van... hoe heet dat ding nou? Overpaladin. De 3 mana 2-2 met Divine Shield, Taunt en Lifesteal. Dus dat was... dat doet me dit een beetje aan denken. Het heeft dus geen Taunt. Maar hij heeft een andere extra ability en dat is your healing is doubled. En dat maakt deze kaart best wel interessant. Dus oké, op zichzelf is deze kaart niet zo heel veel. Ik bedoel 2 mana 1-2 met Divine Shield. De Divine Shield is denk ik het belangrijkste aspect van deze kaart. Want dat betekent dat het kan blijven leven. Dus dit is duidelijk een kaart die je wil steken in een buff deck of in een healing deck. Dus een healing deck is dus een deck dat sowieso al veel healt. En dan kan je met deze kaart kan je dus gewoon combo. Omdat het maar 2 mana is, kan je super makkelijk combo met een goede heal kaart. Dus je kan makkelijk deze kaart spelen en dan zelfs iets zoiets als True Silver Champion. Dan heal je voor 4, 2 keer met deze kaart. Kan je heel makkelijk doen. En omdat het dus zo klein is met Divine Shield,
overleven ze waarschijnlijk nog wel een turn of zo. Dus daar kan je misschien nog wel mee doen. De kans dat het overleeft is groot. Vooral als je bijvoorbeeld de Giggling Inventor erbij speelt. Want dat kun je ook doen. En dan kun je misschien zelfs een Divine Shield thema doen. Met misschien de Crystal Knight er ook bij. Who knows? Want dat is een combinatie tussen Divine Shield en Healing. Net zoals deze kaart. Dus dat is iets wat Blizzard wil pushen. Een hybrid deck tussen Divine Shield en Healing. En ik denk dat deze kaart, met deze kaart erbij, dat het misschien wel kan werken. Ik denk niet dat het een sterk deck zal zijn. Maar ik denk dat het een werkend deck kan zijn met deze kaart. Omdat dit dus voor genoeg healing zorgt. En ik denk dat Healadin op zich... Het grootste zwakte bij Healadin is dat je te veel kaarten moest gebruiken om genoeg healing te krijgen. Dus je offert veel te veel kaarten of veel te veel resources op om je healing te doen. Waardoor het gewoon niet echt waard is. En met deze kaart kan je dus hoef je veel minder te investeren in de kaarten die je healen. Omdat ze gewoon twee keer zoveel healen met deze kaart dus. Dus al met al denk ik sterke kaart in dit deck. Maar of dat deck dus werkt, dat moet nog mee geëxperimenteerd worden. Maar ik zie er wel een sliver van hoop in. De volgende legendary die we hebben is de Rogue Legendary. En we weten allemaal de naam ervan. Het is Mira. Het is Mira Rotspring. 5 mana, 4-2. Dus bijna stat. Met als battlecry discover a Death Rattle main. Also gain its Death Rattle. Dus wat je dus discovert, die ability, die Death Rattle, krijgt Mira ook meteen. En ze is ook meteen in play. Dus ik denk dat dat gewoon deze kaart super sterk maakt. Dus Mira Rotspring, het is alleen sterk in een Death Rattle rogue deck, wat er op het moment niet echt meer is. Dus in Wild is het sowieso een super sterke kaart met bijvoorbeeld de Nuzolve decks. Dus als jullie een Nuzolve deck in Wild willen spelen, dan zou ik zeggen pak deze kaart erbij. Maar het probleem is, waar past die kaart nu in standaard? Die past niet echt lekker in de kaart. Dit is sowieso geen kaart die je eigenlijk met... Het klinkt raar, maar Mira is geen goede kaart voor het Mira Unstable Elements deck. Het past niet. Het is niet dezelfde ability. Het past er gewoon niet lekker in. Het is gewoon een random Death Rattle. Ja, je kan misschien zeggen dat, je kan misschien een Death Rattle van een andere class kan je krijgen. Een Death Rattle minion. Dat is mogelijk, waardoor het dus misschien werkt met Tesk Remain. Daar is misschien de enige hoop voor. Maar het ligt gewoon af hoe sterk de gemiddelde Death Rattle is. En of dat goed is om met Mira Rotspring te doen. Dus het is sowieso een dubbel up op je Death Rattle. Je krijgt extra value. Dit is sowieso een mooie kaart om, als dit een van je 10 kaarten zijn na Mirrors of Stable Element, ben je er blij mee. Want het is dus een redelijk oké kaart op zichzelf. Plus je krijgt nog eens een extra kaart. En het is Death Rattle, dus het is een beetje sticky. Dus al met al is het sowieso een goede kaart. In Arena is dit gewoon super solid. Het is echt heel nice. Heel mooi body. Je kan er lekker veel mee doen. Maar er is gewoon geen echt een deck waar dit in thuis hoort. Behalve dus misschien in Wild met Nuzulf decks. Of in ieder geval een ander soort Death Rattle Rogue deck. Dus ik ben op zich blij mee met deze kaart. Maar het is dus nog maar zien waar we het in kunnen stoppen. En de laatste Legendary die is geannounced is de Priest Legendary Minion. En dat is Zerek Master Cloner. En deze kaart heeft wel een ability die ik heel vet vind. Maar net zoals de andere twee legendaries is deze kaart heel erg van waar zou je het in passen? Of hoe goed is dat deck waar het in past? Het is een 6 mana 5-5 minion met Death Rattle. If you've cast any spells on this minion, resummon it. Dus dat betekent dat dit een soort van infinite minion is zodra je genoeg buffspells hebt. En dat is dus waar je naar moet kijken. Hoeveel buffspells kan je als priest normaal runnen? Ik denk aan Power Shield. Dat is de eerste die in me opkomt. Dat is een hele goede die je kan gebruiken. Dus je geeft dat aan Zerk. Als hij dan doodgaat, dan krijg je dus weer een 5-5 terug. Dus voor 6 mana krijg je dan een 5-5. Voor 7 mana krijg je een 5-5. En een 5-7. Een 5-7 eerst en dan een 5-5. Plus een card draw. Voor 2 kaarten. Dus dat is op zich oké. Maar nogmaals, het is gewoon een stat dump iets. Het is zeg maar, je krijgt gewoon veel stats. Het heeft geen tant of iets, het heeft geen enkele andere ability. Dus het is gewoon een 6 mana 5-5 de turn die het speel. Dus heel slow is het. Maar het is gewoon voor value. Het is een soort van om je opponent te outvalue. Of het is misschien een silence target. Als je een deck hebt met heel veel silenceable minions. Dan wil je misschien liever dat deze wordt gepakt. Maar ik weet niet, ik vind deze heel erg clunky ook. Dit is denk ik hetzelfde als de vorige kaart. Is deze redelijk clunky om te gebruiken. Vooral op het moment... En op zichzelf is deze kaart gewoon een stuk zwakker dan bijvoorbeeld Mira, die we net zagen. Dus Mira die kan je nog wel gebruiken in bepaalde decks. En gewoon puur omdat het op zichzelf redelijk goed is. Je hoeft er niks speciaals mee te doen om gewoon goed te zijn. Voor Zerk heb je dus per se buffkaarten nodig om goed te zijn. En je moet minimaal 1 buffkaart hebben om het überhaupt oké te laten zijn. Want zonder buffkaart is deze abysmal. Echt gewoon, dit wil je niet doen. Een 6 mana 5 wil je echt niet spelen.
Dus ik denk dat dit een van de meer zwakkere legendaries zijn van deze set. Maar wel interessant, omdat je dus naar infinite value kan halen. En ik vind de philosophy vind ik best wel sick. Gewoon de cloning aspect, dat hij zichzelf kloont zodra hij maar iets van een spel krijgt. Waardoor hij steeds terugkomt. Dat vind ik best wel sick. Maar het is denk ik echt niet sterk genoeg. Dus helaas, super cool effect. Maar te zwak om veel play te zien, ben ik bang. En dat was voor deze game, jongens. Dus een paar interessante kaarten. Er zijn van de legendaries was er dus eentje die ik wel zie. Maar dat zijn... Ja, het probleem is gewoon met de legendaries van... Of ze zijn te zwak op zichzelf. Of je weet niet waar ze thuis horen. Of je weet niet of het deck waar ze in komen of die goed gaat zijn. Het zijn een beetje interessante... Het zijn interessante legendaries, maar gewoon moeilijk te plaatsen. En de rest van de kaarten zijn gewoon... Oké, okay, er zitten wel interessante dingen bij. Vooral de epic roguespel die we dus hebben gekregen. Allemaal nice stuff. En ja jongens, dan zie ik jullie in de volgende episode. Dat waarschijnlijk over een dag of twee zal komen. Want het is nu weekend en er zullen nu wat minder kaarten uitkomen, verwacht ik. Maar je weet maar nooit. Misschien dat er morgen al genoeg zijn. En dan ben ik morgen weer terug met een nieuwe video. Dus bye bye jongens, tot de volgende keer. En ja, veel plezier met Hearthstone. We'll be right back.